jouw koffie begint bij het selecteren van de allerbeste koffiebonen. Sinds 1895 branden en melangeren wij deze zelf tot de meest smaakvolle melanges. Pittig, fruitig, krachtig. Ontdek jouw smaak in de wereld van Perla. Alleen verkrijgbaar bij Albert Heijn. Van A tot Z legt Ludema Bestratingen tuinen aan in heel Noord-Nederland. Van een leeg stuk grond naar tekening tot uitwerking en onderhoud. Ludema Bestratingen maakt ook uw droomtuin werkelijkheid. Kijk voor meer informatie op ludemabestratingen.nl. RTV NOF dankt Ludema Bestratingen, partner van de streekomroep bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Hey! Wow! Yes! Lekker! Delicata, chocolate happiness in meer dan 30 smaken. RTV NOF. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Damwoudt en Dokkum en Kabel Noord. Welkom alweer bij alweer de laatste dag van de Admiraliteitsdagen. Ik steer je weer op de Ziel. Het is hier super druk, het is mooi waar. Ik zou zeggen, kom alweer weer naar de Ziel, want het wordt een prachtig programma. Op de Ziel hadden we Atje in concert met Pieter Wilkens, Daniel Metz en Aafke Evan Iris treedt hier ook op. Die ben bij volle al bekend. Op de markt hebben we ook van alles te beleven. Mijn old suitcase treedt erop en we gaan Lietse Hille treedt erop en uiteindelijk sluit Daniel Metz het feest er ook aan. Dus ik zei, de sfeer zit hier goed in. Iedereen had de zinnenbrilletjes op, dus ik zou zeggen dat is een hartstikke goed teken. En ik zie hier naast me alle de drie zangeressen staan. Welkom. Ja, dankjewel. Dankjewel. Dit zijn Aafke, Eva en Iris ook het goed ha. En je zal straks weer in een feestje bouwen. Ja, dat is zeker de bedoeling. Maar de meesten. Ja, heel veel zin in. Ja, absoluut. Het is super mooi waar. Ja. Het is al vol al aan en volgens mij wordt het weer een fantastische media. We hebben hele leuke dingen in petto. Dus, ik zeg het nou, het is al best wel druk. Het Sintje is er, dus dat is echt fantastisch. Nou, hier zo staan krijg ik toch wel een beetje bibbers hoor. Nou, toch wel een beetje zenuwen? Jawel. Niet in ze al, ja? Beetje pollen, nou, ze waren weer een beetje weg. Oké. Ja. Ze komen nou weer een beetje terug. Het magie dit net zo bij. Gezonde spanning. Ja, precies. Ja. En wat voor soort nummers hebben jullie voor ons in petto? Wow, nou we hebben natuurlijk gasten. Moeten we dat wel zeggen? Daniel en we hebben Pieter. Moeten we dat wel zeggen? Nou, wat we alles al verklappen? Nee, ik zou zeggen, zie hem shirt maar lekker aan. Ze maakt gewoon al je hierheen komen af natuurlijk via de televisie. Ja, absoluut. Ja. Ik zou zeggen, geniet ervan en maak er een mooi feestje van. Ja, dankjewel. Ja, dat moet helemaal goed komen. Joet heeft ook een team op pad gestuurd door Dokkum en we gaan al je filmpjes maken van groeten uit Dokkum. Dus laten we daar even naar tasje. Goedemiddag, we staan hier nu op Zeil in Dokkum en ik wou de groeten doen aan alle Amelanders die hier in Dokkum niet bij binnen. En dan voornamelijk mijn moeke die zit te zien. Ik wil graag de groeten doen vanaf de Admiraliteitsdagen aan Willem Vlaanderen. Dat is een politieman hier, ik vind een hele goede politieman. En ja, ik wil hem toch even een pluim geven voor alles wat hij voor de stad Dokkum heeft betekend. Groeten uit Dokkum. Ik wil de groeten even doen aan mijn zoon Matthijs. En dat zit er helemaal net leuk vinden, denk ik. Maar die gaat hier van Jan het feest in en mij zijn vrienden en zo. En ik hoop dat er een protte willen had. Hallo, groeten aan mijn moeder. En Jikkie Nicolai en Volbert Nicolai. Nou, bij deze de groeten van al het publiek die hier is op Admiraliteitsdagen. En ik hoop dat de mensen een hartstikke mooie dag hier hebben. En veel plezier nog de komende dagen. Groet aan Gerard. Nou, ik wil iedereen de groeten van u Dokkum hier. We zullen aanstaan even bungee roeien. En de toeter staat erbij en we zijn de jokers. Dat wordt helemaal goed komen. En ik wens je met een soort succes daar. Ik wil de groeten doen aan Wilbert Kok en Bouke Jelmer. Goedemiddag, we zijn de familie Poelstra. Ik wil de groeten doen aan Lietse Hille en even aan Janus.
En dan de hele familie van erbij en de hele familie Karperaal. Ik doe in de groetjes aan Beppe Tineke. De groeten dan van Peter Rood en Lilian Rood uit Hooggaspel. Wij komen uit West-Friesland. Wij zijn te gast in Dokkum in het sfeervolle plaatsje in het hoge noorden van Friesland. Nou, ik de groeten dan in een mem in Dokkum en het is lennig. Dus daar moet ik de groeten nemen van doen. Ik wil in de groeten doen aan iedereen die hiernaar luistert. Even live vanuit de Admiraliteitsdagen. En veel plezier. Groeten uit Dokkum! Ik wil de groeten doen aan iedereen even woorden en speciaal aan mijn familie. Dankjewel. Hoi hoi. Ja, Dokkum is beautiful. Ik doe de groeten aan Jessica Post. Ah, goeie. We willen graag even de groeten doen aan de familie Plooikens. En even aan Beppe Tineke natuurlijk. Hè. Nou, groetjes uit Dokkum. En Joen om een hamburgerbuis komen. Slaag er bijna. Tot Joen. Ja, de groeten uit Dokkum. Van alle bekende vrienden. Ah, goeie. Ik wil graag de groeten doen aan mijn huis en mijn vriendin Diana en mijn broers. Nou, de groeten uit Dokkum, daar gaan we een hele pruttige mensen krijgen die in West-Friesland de groeten ontwaan willen. Nou, ik denk aan mijn ouders, denk ik. Die zitten nou lekker voor de buis. Ja, die waren vorig jaar hier, dat lukt nou niet. Dus de groeten, absoluut. Nou, dit is Daniel Metz, een van de artiesten die je dadelijk optreden zal. Hij is er een beetje zin hoor. Absoluut. Met zo'n ambiance kan dat ook niet anders, hè. Het is echt zo mooi. Zo'n mooie sfeer, zo mooi. En het weer zit met trouwens. Dat is wel heel belangrijk natuurlijk. Ja, dat wie van de week wat door is, hè. Toen dacht ik, dat komt niet goed. Maar ook dat kwam goed, toch? Dus ja, prachtig. Prachtig. Het was vaker op zo'n podium staan met zo'n pruttige mensen om het wetter heen. Vorig jaar stond ik hier ook al, dus dat was al... ja, ga ik me net goed inlezen dus. Nee, dat hindert helemaal niks. Nee, dus ik heb het vorig jaar dus ook met maken. Ja, het is mega. Ik zat de hele tijd achter in het hoekje. Toen dacht ik van, en ik had niet gekeken hoe het er hier uitzag. En toen kwam ik hier door bliksem, denk ik, wat een mensen allemaal. Ja, prachtig. Wat vond je toen het mooist? De interactie met het publiek. Iedereen deed lekker met. En de ontspannen sfeer eigenlijk. Dat is best wel heel lekker. Ja, het is echt een idee om mij te zongen, hè? Dat dienen ze dus echt massaal. Dat deden ze gelukkig massaal, ja. Voor hetzelfde zoek je niet de goede liedjes uit, maar dat is goed lukt vorige keer. Wat voor nummers had je nou waarvan je denkt dat je ze helemaal los? Ja, nou bijvoorbeeld Mamma Mia van ABBA. En ik doe ook nog een rustig plaatje Adem mijn Adem van Peter Schaap. Dus ik hoop dat ze allemaal metzingen. Una Paloma Blanca, nou, die kennen ze allemaal ook wel, denk ik. Dat is wel de meezingers eigenlijk. Dus, we spelen het wel eens vaker met een band. Hè? En dus je nou eigenlijk natuurlijk bij alle keer andere artiesten. Wat vind je nou eigenlijk het leukst? Solo optreden of met de band? Ik denk meer met de band ben je wat flexibeler. Hè? Als je alleen speelt, dan draait er een band met. Dus dan moet je je echt wel aan die band houden. Nou, dat mislukt nog wel eens. En een drummer die is gewoon flexibeler, dus kun je wat losser spelen dan de solo. Aan de andere kant, de afwisseling tussen de beide dingen, dat maakt het eigenlijk mooi. Dus in Gustera heb ik ook al met een band gespeeld in Volendam. En dan ben je sessiemuzikant en dat is ook gewoon prachtig om te doen. Net als vandaag eigenlijk. Ja. Dat is heerlijk. Ja, die is correct de groeten, even uit thuis. Maar is het dan niet zo dat zij schenken als je een beetje zenuwachtig bent? Of best dat helemaal net meer? Nou, ik ben niet vaak heel zenuwachtig meer, nee. Maar ik moet wel bekennen dat doet wel een beetje andere koek is, hoor. Dat is wel, ja, dat doet me wel wat. Absoluut. Wat is de oorzaak? Ja, het aantal mensen sowieso. De camera's erbij, dat vind ik toch altijd wel wat anders. Dus ja, dat maakt het wel wat specialer of anders dan anders. Welk versje is het meest naar uit? Poeh. Nou, eigenlijk heb ik niet een bepaald liedje waar ik naar uitkijk, hoor. Ik hoop dat iedereen gewoon lekker meedoet op alle liedjes. Ja. Is er nog wel verrassingen voor u in petto? Ook nog verrassingen? Nou ja, de mensen weten volgens mij niet wat er komt. Dus eigenlijk is alles een verrassing. Maar ik heb niet speciale verrassing, denk ik. Nee, ik ben gewoon 6 hele leuke liedjes die er voorbij komen. En die ga ik mijn best te doen. Met zoals als de mensen hier al je wat last krijgen kist. Dus je even de sfeer, als de sfeer er nou al in zit, zijn we dadelijk eens even in het publiek zien. Ja. En dan zijn we even jaren dat zij er al wat nog in gaan. Nou, dat hebben ze vast wel. Dat hebben ze vast wel. Succes dan. Hey, dankjewel.
Nou, wij zullen eens even richting publiek rennen. Dus even zien wat de mensen weten van Daniel Metz en van al die oorartiesten hier. En dat ze een beetje los binnen al in de spieren. Ja, we zijn hier op de ziel. We zullen even zien dat iedereen er wat zin in had. Ik zal even jaren. Goeiemiddag. Nee, ik zal... Dus we gaan even op zoek naar horen. Ik zal even... Ik zal eens even hier aan een tafeltje. Kijk, jullie snel wat vragen stellen. Ga je er wat zin in? Ja, natuurlijk gaan we er zin in. Hele protten zelfs. Ja, leuk. We hebben een beetje een feeststemming om op mij te zongen. Ja, jawes. Ja, we gaan juist er alleen voorzongen. Die is toen heel gezellig hier op een ziel. Dus nee, geweldig voorbereid. Ja. Dus compliment voor de organisatie. Zijn de briltjes helemaal op? Dat ziet er goed uit. Ja, dus, het is best heel stuk beter waar als Juster, hè. Dus, maar die had er een beetje bij. Ja. Mooie afsluiter. Ja, geweldig mooi. Ja, heel goed. Nou, geniet ervan, zou ik zeggen. Ja. Zie je die nog... Sorry? Gaat zeker lukken. Oké, altijd goed. Eens even zien. Ken je wat vreemd? Ga jij er een beetje zin in? Ik wel, ja. Toevallig hier terechtgekomen, ik wist nergens van. Met de boot gestrand. Brug kapot, konden niet verder. Waar komt hij vandaan? Mijn woonplaats of... Ja? Met de boot? Met de boot uit Leeuwarden. Maar we wonen in Lelystad. We wilden naar Schiermonnikoog, gaat niet door vandaag. Morgen maar weer verder kijken. Nou ja, uiteindelijk heeft hij ook alweer een beetje geluk met Admiraliteitsdagen in Dokkum. Ja, dat is heel fijn. Ja, verrassing. Ja, goede verrassing. Ja, zeker. Geniet ervan. Ja, dank je. Ja, zullen we nog even zien dat hij nou wat oren bin? Even zien. Hallo. Er is iemand jarig. Er is iemand jarig, daar gaan we even heen. Ik zal even zien dat ik hier tussen kan. Had je dat zin je wist? Ja. Een mooie dag, gefeliciteerd. Dankjewel. En misschien jongens hebben we wel een festje voor die straks. Ja, dat weet ik net. Misschien had iemand het onvregen of... Nee. Gewoon met de oren festjes meisjes, jongen. Ja. Ja.
Is dit de eerste dag of bist het hele weekend hier al West? Nee, ik ben de eerste jaar al West. Ja. En wat vies ervan? Leuk. En straks maar goed meisje, jongen. Ja, komt goed. Ja, ik weet net of er nou orenmeester bent die wat wil vertellen. Ik denk dat we samen beginnen. En ik jou en hoe Jitske. Ja, wie maakt er maar los, denk ik. De meesten hadden er al zin in, blijkt wel. Ze laten zich haast lekker entertainen, want we beginnen dadelijk maar Let Me Entertain You. An alibi. Heaven knows your motherline won't share. Separate your right from wrongs. Come and sing a different song. The kettle's also don't belong. Won't share. So come on, let me entertain you. Let me entertain you. Let me open your pages. I will be a rock of ages. That's the crazy phrases, yeah. Little boy people lost his sleep. He popped the pill and fell asleep. The dew is wet, but the grass is sweet. My dear, your mind gets burned with the habit you learned. When a generation has gotta burn. You're tired of your teachers and your school's a drag. You're not gonna end up like your mom and dad. So come on, let me entertain you. So come on, let me entertain you. Let me entertain you. So come on, let me entertain you. I met a boy last night trying to run that game. Made it sound so sweet when he say my name. I said, boy, stop. Run it back. You can talk that talk kids right outside. I met the boss last night buying out the bar. So come right top down in his Jaguar. I'm like, boy, stop. Run it back. You can talk that talk kids right outside. Baby, baby, I've been waiting for the one to blow my mind. Baby, baby, you can get it if you got that thing I like. I need a straight up brother with the James Brown soul. Top of rock, I love you, got me freezing cold. So you can go all night the way you like that track. But if you wanna hear me say, you better play that sax. Give it to me. You better play that sax. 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 Goedemiddag, Dokkum! Wat ziet het er weer geweldig uit, jongens. Blaadje. En wat is het zonnetje lekker, toch? We hebben zon. En het is al de 4e jaar
dat ze slecht weer voorspellen. Maar de zondagmiddag, jongens, het is altijd een feestje met de zon erbij. Dus ja, volgens mij moet het gewoon zo zijn op de zondagmiddag. En dan denk je, het gaat regenen, ik trek wat warms aan, hè? Ja, wat warms. Ja, je hebt die kippen geplukt vandaag, hè? Ja, maar ik kan ze ook niks aan doen, hoor. Yes. Het volgende liedje moeten jullie mij een beetje helpen, mensen. Het heet niet voor niets de Atje Singalong, hè? Hey! Dus help mij even. De tekst voor jullie is 99 Luftballons, juist. Kennen we? Hast du etwas Zeit für mich, dann singe ich ein Lied für dich von. Auf ihrem Weg zum Horizont denkst du vielleicht gerade an mich, dann singe ich ein Lied für dich von. Und dass sowas von sowas kommt, hey! Auf ihrem Weg zum Horizont hielt man für UFOs aus dem All. Der Rom schickte ein General, Pflegestaffel hinterher. Alarm zu geben, wenn so wird, da war Schatzmann am Horizont. Auf! Es gab ein großes Feuerwerk, denn die Nachbarn haben nichts gemacht. Fühlen sich gleich an der Macht, da war Schatzmann am Horizont. Auf! Hey! Auf 99 Luftballons. 99 Luftballons. Put your hands up in the air, come on, now put your hands up in the air. Put your hands up, this. All the old paintings on that tomb, they do the same dance, don't you know? If they move too quick, they're falling down like a domino. On a bazaar man, but now they got the money on a belt. Called crocodiles. They snap the teeth on your cigarette. Pour it out with the hook-up pipe. Say! Walk like an Egyptian. Find all the cops that hanging out in the donut shops. They sing and dance, oh hey.
say it's not, but I can't fall through. I can't break away. No, you make me cry. I can't break away, but I can't say goodbye. No, I never, never break away from you. No, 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 no. Even though you treat me better, many good unspoken, you have got a spell on me that just can't be broken. No, no. I can break away. I can break away. I can break away. I can break away. No, I never, never break away from you. No, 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 no. Oké, Dokkum, zingen jullie mee het volle borst? Steeds als ik je zie lopen, dan gaat de hemel een klein beetje. Sterren je met die ogen die altijd stralen. Jij kan de zon laten schijnen, want je loopt langs in de wolken verdwijnen. Ja, Dokkum, als je lacht dan, lacht heel de wereld. Oh nee, de meeste dromen zijn bedrog. Maar als ik wakker word, dan ja, dan droom ik nog. Ik voel je adem en zie je gezicht. Je bent een droom die naast me. Dokkum, zingen! Je kijkt me aan. Eén keer in de zoveel tijd komen dromen. Oh, jij kan de zon laten schijnen, want je loopt langs en de wolken verdwijnen. En als je lacht, lacht heel de wereld. Nee, de meeste dromen zijn bedrog. Maar als ik wakker word, dus ja, dan droom ik om de drive. Voel je adem en zie je gezicht. Je bent een droom die naast me ligt. Zing aan! Je kijkt me aan en ik je aan. Eén keer in de zoveel tijd komen dromen. Shot to the heart and you're
forever, do you? Will you never leave me? Will you make me so happy for the rest of my life? Will you take me away? Will you make me away? Do you love me? Will you love me forever? Do you need me? Will you never leave me? Will you make me so happy for the rest of my life? Will you take me away? Will you make me away? I gotta go right now. Before we go any further, do you love me? Will you love me forever? Saw him standing there by the ring machine. I knew he must have been about 17. The beat was going strong, play my favorite song, and I could tell it wouldn't be long till he's with me. Yeah, me. I could tell it wouldn't be long till he's with me. Yeah, sing it. I love rock and roll, so put another dime in a jukebox, baby. I love rock and roll, so come and take your time and dance with me. I love rock and roll, so put another dime in a jukebox, baby. I love rock and roll, so come and take your time and dance with me. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the streets, gonna be a big man someday. You got blood on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Sing hey! Dat kan harder, Dokkum, kom op! We will. Yeah! We will rock you. We gonna rock you, baby. We will rock you. Hey, hey! Dankjewel. Nou, gewoon Dokkum. Jongens, wat een meester, hè? Nou, is het ooit zo druk geweest of ligt dat aan mij? Ja. Het is wel druk, ja. Het is natuurlijk echt voor het mooie waar natuurlijk, hè? Maar natuurlijk fantastisch waar, dus dan... Is het sinds zo lekker? Dacht ik. Alles ging over de liefde, we vergaten alles. In een brief en sms'je in een liedje schreven. Ik zal alles voor je doen en voor de liefde leven. En de liefde leven, vaak in overlaten. Je kon de drempels van het leven aan me overlaten. Je zag niet mij de haten, want ik had een superheld. Je had je vrienden net te vaak over mij verteld. Dus staan we samen aan de tafel met de mondjes dicht. Blikken diep vanzelfsprekend in ons gezicht. Ik had het grote overdeel van alles aangericht. Maar ik raak te lang in deze tunnel en ik zie geen licht. Dus doe je ogen dicht voor onze laatste set. En denk terug aan een klein huisje met die kleine bed. Shit, maar morgen is de pijn terug. Staan we uren op de halte, rijdt de trein te terug. Het duurt te lang, we staan hier al een tijdje. En we moeten door, dus voor de laatste keer het spijt. Het duurt te lang. Oh, het duurt te lang. We staan stil, wat jij wil, wat ik wil. Het duurt te lang. Nou, we zingen even cinema. Twee stille mensen aan de tafel, het is geen gezicht. Ik kan die route niet beloven met mijn ogen dicht. Ik weet precies wat ik zou zeggen, ik weet het ook van jou. En op het eind vertel ik vast hoeveel ik van je hou. En daarna slaan de deuren weer, ik weet er weer een glas. Daarna valt er weer een taal en pak ik weer mijn tas. En daarna hou ik je weer stevig vast. En leg mijn kleren weer terug in de kast. Want dan zie je vast hoe boos je was. Dan zie je vast hoe boos je was. Maar de pijn blijft zitten, dus het helpt niet. Dus waarschijnlijk is het morgen weer hetzelfde lied. De tekst moet op hetzelfde lied in dezelfde beat. Een soort van gouden verf op een blok verdriet. Conflicten zijn normaal, maar het moet ons niet verstikken. Conflicten zijn normaal, dus ik laat het liedje stikken.
Het duurt te lang, we staan hier al een tijdje. En we moeten door, dus voor de laatste keer het spijt me. Het duurt te lang, donker. Het duurt te lang. Weet je wat het is? Ik heb geen goede moves, maar zie je niet dat ik precies weet wat ik doe? En ze kan het niet laten, ze kan het niet laten. Weet je wat het is? Zij komt naar me toe, ze vraagt me, ga je lekker? Wat ben je nou aan het doen? En ze kan het niet laten, ze kan het niet laten. Wat het is, baby. Ik voel me sexy als ik dans. Oh, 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 oh. Hey! Sexy als ik dans. Hey, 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 hey. Ik voel me sexy als ik dans. Oh, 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 oh. Sexy als ik dans. Hey. Handjes door mijn kop. Als ik dans, steek ik mijn hand op. Gaan mijn voeten zomaar de verkeerde kant op. Als jij danst, gooi jij je haar los, swingen je heupen zo lekker dat het een gevaar wordt. Als jij danst, steek ik mijn hand op. Gaan mijn voeten zomaar de verkeerde kant op. Als jij danst, gooi jij je haar los, swingen je heupen zo lekker dat het een gevaar wordt. Praat Nederlands met me, even Nederlands met me. Mijn gevoel zegt mij dat wij vanavond samen kijken naar de Champs-Élysées, naar de Notre-Dame en naar de Seine. En daarna samen op La Tour Eiffel. Yeah. En ik voelde dat het goed zat. Ik zag haar zo verlegen lachen. Ik kan niet geloven dat het echt was. Zij de mijne zijn. Ze leek een mix van Das en Sina en Anouk. Oh, er gebeurde iets met mij. Toen zei zij, Justine Hernandez. Oh, oh, je parle un petit peu français. En ik zei, praat Nederlands met me, even Nederlands met me. Mijn gevoel zegt mij dat wij vanavond samen kijken naar de Champs-Élysées en naar de Notre-Dame en naar de Seine. En daarna samen op La Tour Eiffel. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je kent mijn stem niet. Wie ik ben is wat je nu ziet. Wil je dansen met illusies, ben niet te ouder. Wil je verder dan het heden? Wil je terug naar je verleden? Zegt je dat niet? Het is al lang verleden tijd dat ik nog werkte met mijn hart. Dat de hele wereld voor mij was. Zit er veel te diep in mij. Oh, ik liet je spelen met mijn hart, maar nu gebruik ik hem nooit meer. Nooit meer. Oh. Lieve schat, pak je rust en laat me even zitten naast je. Een goed gesprek, wacht, laat me even drinken halen. Al die goede dagen lijken alsof ze gisteren waren. Zomer- en winterdagen, ik mis die dagen echt. Het is niet alles wat het lijkt. Mijn emoties zet ik om in agressiviteit. En nu wil ik dat je blijft, blijft. Het is al lang verleden tijd. Oh, dat ik nog werkte met mijn hart. Dat de hele wereld voor mij was. Zit al veel te diep in mij. Ik liet je spelen met mijn hart, maar nu gebruik ik het nooit meer. Nooit meer. Ja, jongens, mag ik even een ontzettend groot applaus voor deze band? Just sing along band! Yeah! Ja, daar kunnen we niet zonder, hè? Het zou niks worden. Wat zijn de Angels nou zonder hun mannen? Zonder hun mannen. Ja, het zijn lieve mannen, hoor. Ja, absoluut. We gaan heen.
Daniel. Ja, we hebben natuurlijk verschillende verrassingen vandaag, hè? Want het is... Het blijft een verrassing. Dat blijft een verrassing. Even zeg niet, je hoort het. Mag ik een applaus voor Daniel Wets? Heel lang geleden ging ik op zoek naar vrijheid. Maar ik voel nog steeds jouw afscheidszoen. Wat er daarna kwam was de zon, de maan en de sterren. Ik viel de wereld rond, ik zou niets anders willen doen. Desperado, oh ik ben een desperado. Oh en ik zweef over de wereld en ik weet niet waarheen. Desperado, oh ik ben een desperado. Mijn geluk dat heb ik gevonden, ook al ben ik soms alleen. Soms slaap ik in een eerste klas hotel en drink champagne en de allerbeste wijn. Soms slaap ik op een bankje in het park. Als je moe bent, nou dan ligt alles toch fijn. Desperado, oh ik ben een desperado. Oh en ik zweef over de wereld en ik weet niet waarheen. Desperado, oh ik ben een desperado. Mijn geluk dat heb ik gevonden, ook al ben ik soms alleen. In mijn leven had ik hele mooie vrouwen. Ben ze blijven? Nee, dat lukte mij toch niet. Want ik weet, ik kan die ene niet vergeten. Iemand zei, wat er gebeurt, ik lag steeds in. Desperado, oh ik ben een desperado. Oh en ik zweef over de wereld en ik weet niet waarheen. Desperado, oh ik ben een desperado. Mijn geluk dat heb ik gevonden, ook al ben ik soms alleen. Oh ik zweef over de wereld en ik weet niet waarheen. Dankjewel. Bekenden zie ik wel. Kijk, Tante Jan is er ook. Het volgende liedje. Adem en adem. Het altijd al, ik zou je tegenkomen. Kom nog een beetje dichterbij. Je was hier altijd al, hier ergens diep in mij. Nou, als jullie kunnen, adem mijn adem. Voel wat ik voel en ik zal jou zijn. In het vallen van de avond. Adem mijn adem.
meteen het kind, ik wist dat je zou komen. Als de zon straks ondergaat, ben je vervuld van mij en ik kijk leven en dan komt hij weer. Adem mijn adem, voel wat ik voel en ik zal jou zijn bij het vallen van de avond. Adem mijn adem, voel wat ik voel en jij zult mij zijn. Vrij zijn deze nacht. Adem mijn adem, voel wat ik voel en ik zal jou zijn bij het vallen van de avond. Adem mijn adem, voel wat ik voel en jij zult mij zijn. Wij zijn deze nacht. Als je ooit nog weg zult gaan, dan zit ik diep in jou, je kunt me niet verlaten. Als de zon dan ondergaat, dan heb je vleugels nodig, net zoals ik jou. Adem mijn adem, voel wat ik voel en ik zal jou zijn bij het vallen van de avond. Adem mijn adem, voel wat ik voel en jij zult mij zijn. Wij zijn deze nacht. Volgende nummertje heb ik vorig jaar ook gedaan. Maar omdat het een verzoekplaatje was, doe hem nog eens. Ja, Hitskin 2 keer. Sally called when she got a word. She said, I suppose you have heard about Ella. Well, I walked through the window and I looked outside. I could hardly believe my eyes as the big limousine pulled slowly out of Ella's sister ride. Oh, I don't know why she'll leave it or where she's gonna go. I guess she's got a reason, but I just don't wanna know. For 24 years I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel and maybe get a second glance. I got to get used to not living next door to Alice. We grew up together, 2 kids in the park. We carved initials deep in the bark. Me and Alice. Now she walks through the door when her head held high. Just for a moment I caught her eye as the big limousine was slowly out of Alice. En nu komt hij allemaal weer. 1, 2, 3. Oh, I don't know why she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got a reason, but I just don't wanna know. For 24 years I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel it, maybe get a second glance. I got to get used to not living next door to Alice. Sally called back, she asked how I felt. She said I know to help get over Alice. She
said now Ellen's just gone, but I'm still here. I've been waiting for 24 years, and the big limousine disappeared. Oh, I don't know why she'll leave it, or where she's gonna go. I guess she's got a reason, but I just don't wanna know. For 24 years, I've been living next door to Alice, Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel and then get a second glance. I got to get used to not living next door to Alice. Kom je nog voor 1 keer? 1, 2, 3. Oh, I don't know why she'll leave it. Oh, where she's gonna go. I guess she's got a reason, but I just don't wanna know. For 24 years, I've been living next door to Alice, Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel and maybe get a second glance. I got to get used to not living next door to Alice. Got to get used to not living next door to Alice. Dankjewel, tot zo. Celebrate, ladies. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on. Open up your water. It's a celebration. Oh yeah, yeah. All right. I'll be there.
sisters with me. I got all my sisters with me. Family, we're family. Get up, everybody, say. Must be missing angel. Not just angels, eh? Missing one angel child. 'Cause you're here with me right now. Love is heavenly, baby. Heavenly to me, baby. There's a rainbow over my shoulder. When you came, I come running over. You gave me your heavenly love, and if I lied, you hear crying for love. Ja, wat vinden jullie van ons outfitje? Niet goed? Nou, ik kan net laten ontdekken dat Eva moet niet bukken, want ze heeft een gaatje. Precies bij een gaatje. Een gaatje bij het gaatje. Dus dat moet je toch niet vertellen? Nee, sorry. Ja, maar je moet gewoon niet bukken. En er is niks aan de hand. Dus over de cameraman. Whatever you want, whatever you need, anything you want done, baby, I'll do it naturally. 'Cause I'm everyone, everyone more. It's all in me. It's all in me.
the trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I'm saying. We can't go on together with suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. So even a friend I know don't mind to say hello. Do I still see suspicion in your eyes? Here we go again, asking where I've been. When you don't believe a word I've said. We can't go on together with suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. Oh, let the love survive out of the tears from your eyes. Don't let the good things die. So when you know I never lied to you. Ooh, lied to you. What did it? Hey, hey, we caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I'm saying. We can't go on together with suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. We caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. We can go on together with suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. We caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Dankjewel. Ik wil ook even van de gelegenheid gebruik maken om te zeggen dat ik om 7:30 ook nog op de markt speel. Nog even een lekker feestje bouwen. Volgende nummertje kennen jullie ook allemaal, zing lekker mee. I've been cheated by you since I know the way. So I made up my mind, it just come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I started to lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. Just one look and I forget everything. Oh, Mamma Mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma Mia, does it show again? My, how much did I miss you?
strong. Just one look and I can hear a bell ring. Just one look and I forget everything. Oh, Mamma Mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma Mia, does it show again? My, how much did I miss you? Yeah, I've been broken hearted. Blue since the day we parted. My, will I ever let you go? Mamma Mia, does it show again? My, I would never let you go. Mamma Mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma Mia, does it show again? My, how much did I miss you? Yeah, I've been broken hearted. Blue since the day we parted. My, will I ever let you go? Mamma Mia, now I really know. My, I would never let you go. Het laatste nummertje wat ik doe vandaag solo is van een groot idool van mij. Dat is de meezinger, de meezingers. Dus we verwachten een boel. Komt ie hoor. Nou, dan komt ie. Nou, daar komt ie. When the sun shines over the mountain and night is over, it's a new day, it's a new way, and I fly up to the sun. I can feel the morning sunlight, I can smell the new morning. I can hear God's voices calling from God's golden sky that way. Nou, wie het allerhardste kan, komt ie. Hey, hey, hoe Blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly. No one can take my freedom away. Once I had my share of losing, once they locked me on a chain. Yes, to try to break my power, but I still can't feel the pain. Nou, die komt hij weer. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma. Over the mountains I fly. No one can take. Nou, je mag wel even. Freedom away. Nou komt een vrouwenstukje. Freedom away. When the sun shines. And I fly up to the sun. Nou, die komt er nog een keer. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly, and no one can take my freedom away.
jullie het nog een beetje naar jullie zin? Oh, fantastisch. Lig op mijn rug in het gras en aanschouw de maan. Ik vraag haar of zij misschien weet waarom wij bestaan. Waarom we worden geboren en straks weer gaan. Maar ze zwijgt en kijkt me lachend aan. Maar dan blijft het bij. Er is geen schuld, maar elke stap heeft consequenties voor iedereen. En toch speel je het spel alleen. Oh, ik kan me niet bevatten waarom ik niet ben. Zoeken naar een antwoord op een vraag die niemand kent. Oh, ik wil dit spel best spelen, maar dan moet dat als ik niet weet wat het doel is. Oh. Zo slokt de menigte mij op, raak ik telkens weer bedolven. Maar gedragen door het winterweer, stijg ik uit boven mezelf en ik even geen gewicht meer van een schaduw in het winterweer. Met open ogen in de zon, ik mijn gezicht. Dames en heren, hier is Van der Weijden. Ik leef niet meer voor jou. Voorbij zijn al die jaren waarin ik had geloofd dat wij gelukkig waren. Nu het leven weer van mij is, mijn hart sinds lange tijd weer vrij is, ben ik zo blij dat het voorbij is. Oh. Ik leef niet meer voor jou. Je hoeft niet te proberen hier te blijven staan en mij te domineren. Ik heb te veel moeten verduren. Ik heb genoeg van al jouw kuren. Dus het is tijd je weg te sturen.
niet tegen. En als je weg wilt gaan, is dat alleen een zegen. Te vaak heb jij me laten zakken. Ik heb genoeg van al jouw makken. Je moet gewoon je spullen pakken. Nee, ik leef niet meer voor jou. Het is voorbij, ja voorbij. Voor jou, voor mij. Het is voorbij. Alles lijkt veranderd. Mijn buik doet raar en ik voel me vreemd. En ik vraag me af wat dit gevoel veroorzaakt heeft. Mijn gedachten lijken zelf niet meer van mij. Ik kan mezelf niet vinden. En de reden dat ben jij. Welkom, we zijn die hondjes! Je bent binnen in mijn hart, binnen in mijn ziel van binnen. En binnen sinds de dag dat ik voor jou viel. Binnen in de droom die ik met je wil beginnen. Je bent binnen. En ik vraag me af wat dit gevoel geregisseerd. Maar zonder iets te zeggen, mezelf te overleggen, heb ik alle rollen omgekeerd. Oh, yeah. En ik vraag me af waarom ik doe wat ik nu doe. Maar het antwoord op die vraag komt niet van mij. Ik kan mezelf niet vinden. En de reden dat ben jij. Je bent binnen in mijn hart, binnen in mijn ziel van binnen. Binnen sinds de dag dat ik voor jou viel. Binnen in de droom die ik met je wil beginnen. Je bent binnen. Ik sta bij jou achter op de fiets. We gaan steeds iets harder, ik zie bijna niets. Ik sta voor de keuze, nu eraf of voor altijd mee. Ik sluit mijn angsten van me af te slaan en voor altijd met je mee te gaan. Mijn hoofd tegen je rug gedrukt en mijn armen om je heen. Dat doe ik nog handjes zien. Binnen in mijn hart, binnen in de ziel van binnen. Binnen sinds de dag dat ik voor jou viel. Binnen in de droom die ik met je wil beginnen. Je bent binnen. Hey, hey, hey.
wat we nu gaan doen, is eigenlijk voor alle leeftijden wel. Maar ik denk, we hebben het vooral over knekkenbreud. Heeft iemand een idee waar dat vandaan komt? Hoor ik nou Zweden? Juist. Of ben ik één te ver? Nee, toch? Nee, je zit goed hoor. Dat gaat hartstikke goed. Ja. Mag ik even een applaus voor onze toetsenist Roel? Ja, je hoeft je hoofd niet om te draaien hoor. I'm nothing special. In fact, I'm a bit of a bore. And if I tell a joke, you probably heard it before. If I have a talent of wonderful things, 'cause everyone listens when I start to sing. And I am so grateful and proud. All I want is to sing it out loud, so I sing. Nee, dat komt nog. All these happy days, it seems so hard to find. Je moet er wel opletten, Dom, hoor. I try to reach for you, but you have closed your mind. Whatever happened to our love? I wish I understood. It used to be so nice, it used to be so good. Dr. McPhil, jullie handjes zien, come on! So when you near me, darling, can't you hear me? SOS. Yeah, come on! The love you gave me, nothing else can save me. SOS. Yeah. When you're gone, how can I even try to go on? When you're gone, don't I try, how can I carry on? We krijgen een pasje, dames en heren. Doet u mee? I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear it going. One more look and I forget it. Welkom zingen! Oh. Mamma mia, does it show again? My mind, just how much I miss you. Yes, I'm a broken hearted, losing today we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know why I could never let you go.
to me. Dank u wel! Oh, wat is dit elk jaar weer een feest, hè? Zo. Zo genieten? Jongen. Kunnen we niet gewoon van 's morgens 8 uur tot 's avonds 8 uur doen? Vinden jullie dat een goed idee? Ja, vind ik ook. Ja? Weet niet of de band dat ook een beetje boe. Ja. Uit een foto van een oude dauwvin, waar gezien wijn. En ik dacht bij mezelf, hoe komen wij daar eer in waar gezien wijn. Ik maak laatje uit, ik werd waarom tegen kon die tijd. Het wie Parkers eerste auto en wat weer bleef. Hij ziet het grutsk efter het stuur met een grauwe sigaar. Die pakken zien wijn. En een lijn van een riddelier misselijke raad. Die pakken zien wijn. Hoor en ik zie het tussen Beb en mij op de achterbank en ze drukken dus haast fijn. Hij leest de kaart en ze is nooit pakken mooi rond. Maar zuske opschutten, we hier de kwalen gong als het mooi waar weer en het wist nog. Hier we te rinnen heel lang, die vaken zien wijn. Vaken zien wijn. De hemelbaan, die is op de mond. Lammen en waaitje, hij dit het kool. En wij bleven altijd green, green als het gas. Doos jongst vol fleur en zin, die houdt zien vast. Maar even green als de wilde, green grijdeloos, Jerinus grijdelang, Jerinus grijdelang, Jerinus grijdelang. Ze maakt je haar eer mijn droom, maar steen en maar steen. Ze graven haar derben af, zodat je mijn hart ziet. De eer aan verloren wordt, maar ze wil het nog maar één. Weer een lang, sabi, weer een sagrin. Als de rook van een maait niet bent, als een schreeuw, schrikkelijk. Ze het bleef Jerinus grijdelang, Jerinus grijdelang, Jerinus grijdelang, Jerinus grijdelang.
Ik ben net een prachtig beeld. Nu bist geen dame en ik geen heer. We zijn het heren, we zijn het rijk. Maar we zijn te jaren sterk als een dik. Soms hebben we spul, vaak zonder. We snappen soms elkaar verkeerd. Maar du bist het vangen dat ik van had. En het is mij zo vol best genoeg. Dank hem! Het is best genoeg. Het is best genoeg. Soms valt het aan. Soms valt het aan. Soms ben we blij. Soms ben we draag. Maar hoe dan ik? Het is best genoeg. Ben ik bissen? Als je ook geen zin. En als je worsten, dan ben ik mee. Dus leven is leven. Je gaat op en maar het is mij zo. Vol best genoeg. Het is best genoeg. Het is best genoeg. Soms valt het aan. Soms valt het aan. Soms ben we blij. Soms ben we eraan. Maar hoe dan ik? Het is best genoeg. Iets een keukenzoon, als van het. Ja, lekker cool. Maar ik van staren. Dat is zo goed. Dus leven is een leven. Ik get op en aan. Maar dat is niet zo. No! Het is best genoeg. Het is best genoeg. Soms valt het aan. Soms valt het aan. Soms ben we blij. Soms ben we eraan. Maar hoe dan ik? Het is best genoeg. Het is best genoeg. Het is best genoeg. Soms valt het aan. Soms valt het aan. Soms ben we blij. Soms ben we eraan. Maar hoe dan ik? Het is best genoeg. Dankjewel. Ja, en we hebben nog een verrassing in petto. Dat was Pieter Wilkens, dames en heren. Ja, fantastisch. Maar we hebben nog iets leuks. Mag ik een applaus voor Salim? Ja, we gaan even een andere Zuid-Amerikaans-achtig tintje geven, omdat het zonnetje zo lekker schijnt. Past dat wel lekker, toch? Jullie mogen lekker dansen. Eu vim que te avisei que hoje até a festa sai do chão. Balada sertaneja, vamos cair nessa. Eu vim que te avisei que hoje até a festa. Balada sertaneja, vamos cair nessa. Eu vim que te avisei que hoje até a festa. Deixa a tristeza de lado, não fica aí parado, vem pra cá se divertir. Quem tiver apaixonado ou estiver largado, vem pra casa pra sorrir. Não é todo dia que a gente se encontra por
sertaneja, vamos cair nessa. Eu vi que te avisei que hoje até festa. Balada sertaneja, vamos cair nessa. Eu vi que te avisei que hoje até festa. Oké, deze kennen jullie wel, denk ik. Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, peguei o reggae bom. Menina, fica à vontade, entre paz a festa. Me liga mais tarde, vou adorar numa nessa gata. Me liga mais tarde, sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, rolar. E hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Guiri. Tchê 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 tchê. Se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar, curtição. E hoje vai rolar o Gata me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. E hoje vai rolar o Gata me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. O tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você. Tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você. Let's all up. Oi, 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 oi. Seja moreno, loura, viva no saco duro. Oi, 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 la mano arriba, cintura sola, la media vuelta, danza con duro. No te canses ahora, que tu sol empieza, mueve la cabeza, danza con duro. Mano arriba, cintura sola, la media vuelta, danza con duro. No te canses ahora, que el sol empieza, mueve la cabeza, danza con duro. Bailando me robó la atención desde el momento en que la vi. Una nena latina muy fina, de esa que me gusta a mí. Es puro veneno, cuando lo beba como un freno. Regalándome que se va a ver a danzar. La cometía así, peligros mucho cuidado. Nadie en la pista se ve cansar, nadie en la pista se ve cansar. En el tigre acelerado, futuro morena, conmigo te pega de lado a lado, de lado a lado. Digo, la mano arriba, cintura sola, la media vuelta, danza con duro. No te canses ahora, que el sol empieza, mueve la cabeza, danza con duro. La mano arriba, cintura sola, la media vuelta, danza con duro. No te canses ahora, que el sol empieza, mueve la cabeza. Oi, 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 oi. Seja moreno, loura, viva no saco duro. Oi, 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 oi. Seja moreno, loura, viva no saco duro. Oi, oi, oi. Dankjewel. Die bootjes zijn gezellig, hè? Kunnen we ook een handschud doen? Ik denk het niet, hè? Nou, ga liggen, dan hou ik jouw voeten vast. Ja. Dan hengen we jou het water in. Dat is niet een goed idee, dames. Geen vuur nu, hè? Geen vuur nu. Oeh. Ja. Er gebeuren onverwachte dingen. Ik kan er niks aan doen. Dat hoort er gewoon bij deze zondagmiddag, hoor. Yes! Wat gaan we doen? Daniel! Nee, knoopjes. Knoopjes? Oh, Pieter. Oh, waar is Pieter? Pieter. Dames en heren, Pieter Wilkens!
vond ik een mooi keer. Het alle jaren nog bij. Het was zomer en ik fietste heel tijdje moest voorbij. Toen zie je de dunne lakens, die stapel gek op dij. Hier staat Loeske op bij knoopjes. 15 knoopjes, lid zijn blauw. Knoopje 1, verlegen, probeerde ik wat uit. Knoopje 2, en doe joekst om mij zijn maar een tut. Knoopje 3, ik hier het zuiver haast net meer. Maar bij de vierde mast ik waardje, voor de oren keer. Loeske op bij knoopjes. 15 knoopjes, lid zijn blauw. Joens, dan winnen wij te jaren. Wat wie het spant elke keer. Stiekem starertjes verder. Elke jonge knoopje mee. En ik viel de muziek ook. Ik wees mooi dij. Toen leest me maar wat pielen. En de jongen die vliegt voorbij. Hier staat Loeske op bij knoopjes. 15 knoopjes, liet zijn blauw. Knoopje 4. Ik pakte de 3 weer op. Knoopje 6. Toen wist mijn eigen leven op knoopje aan. Ik hier haast net meer, maar bij de 8e mast ik Bartje voor de oren keer. Loeske op bij knoopjes. 15 knoopjes, liet zijn blauw. Trapjaren wees af en toe voorbij. 12 van de 15, verder ben je kan bij die. Loeske op bij knoopjes. 15 knoopjes, en we hebben ook knoopjes. Jongen! Pak je de 3 weer op, knoopje 10. Wie is het mijn eigen leven op knoopje 11. Ik hier het haast net meer, maar bij de 12e kan er nooit meer. Een oren keer. Loeske op bij knoopjes. 15 knoopjes, liet zijn blauw. Hier staat Loeske op bij knoopjes. 15 knoopjes, liet zijn blauw. Oké. Ist das zou die Welt zu sein, wenn die Sonne scheint für du allein. Du kannst warten, du kannst gehen, dich allein freuen alles sehr. Schön ist das zou die Welt zu sein, sagt die Biene zu ihm Stachelzweig. Du wie Stimmelein, schön ist es auf die Welt zu sein.
Dankeschön. Dankeschön, dankeschön. Ja, zingen, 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 zingen. En zingen, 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 zingen.
Dankjewel.
Remember those walls I built? Baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had it down. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had to break it is a risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can see your halo. Pray you won't fade away. I can see your halo, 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 halo. I can see your halo. I can see your halo, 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 halo. I can see your halo, halo. Clouds above go sailing by. I found my meaning in this life. Clear eyes flying in my eyes underneath the blue, blue sky. The waves come rolling in with the tide. 'Cause I've been away too long, and every day I missed you more and more and more. You look like you did before, only prettier. Every day I love you more. All the people rushing by, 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 looking for meaning in this life. So you stop and blinded
Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. But I could never love again, he's the only one for me, Jody. I had to have this talk with you. My happiness depends on you. Whatever you decide to do, Jolene. Here we go. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just though you can. Jolene. Oh, Adje. Mooi. Wat gezellig, Adje er weer bij. Kom je mee? Ga je mee, Ad? Kom, Ad. Adje voor de sfeer, voor de sfeer. Adje voor de sfeer. Na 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 na. Adje voor de sfeer, voor de sfeer. Adje voor de sfeer. Na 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 na. Adje voor de sfeer, voor de sfeer. Adje voor de sfeer. Adje voor de sfeer. Zo ver zijn we gekomen met het oefenen. Komt het goed, Ad? Ja, Ad? Komt u maar. Wij mogen Ad zeggen. A broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it home. Mensen, sorry hoor, maar ik wil het even voor even overnieuw doen. Nou ja. Ja, nee, maar het is zo prachtig normaal gesproken. Ja. Mogen we hem nog één keer doen? Ja jongens, we maken ook fouten, heel We veel. zagen hem over het Eva. hoofd. Afgeleid door Adje, denk ik. Doen we even een toontje neuren? Broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it home. I'm afraid of all I am. My mind feels like a foreign land. Silence ringing inside my head. Please carry me, carry me, carry me home. Spend all of the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game. Oh, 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 all I know, loving you is a losing game.
this roller coaster. Er zit wat moois creatief. Er zit er heel wat moois creatief. Een mooie man. Hele mooie man. Met een lekker pakkie. Mooie man, kom je erbij? Mooie man. Kom er maar een bij. Oh. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. When I first saw you, with your smile so tender, my heart was captured, my soul surrendered. I spent a lifetime waiting for the right time. Now that you're here, the time is near at last. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. It's now or never. My love won't wait. You walk like an angel. You talk like an angel. You walk like an angel. But I got wise. You're the devil in disguise. Oh yes you are. The devil in disguise. Oh yes you are. You cheated with your spirit. You cheated and you sin. Heaven knows how you lied to me. You're not the one you'll see. You look like an angel. You walk like an angel. You talk like an angel. But I got wise. You're the devil in disguise. Oh yes you are. The devil in disguise. Oh yes you are. Devil in disguise. Oh yes you are. Devil in disguise. Lord Almighty, I feel my temperature's rising. Higher, higher, burns down through my soul.
suspicious minds. But when an old friend I know comes by to say hello, would I still see suspicious in your eyes? Here we go again, asking where I've been. Can't you see these tears are real? I'm crying. We can go on together with suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. Oh, let our love survive. I dry the tears from your eyes. Don't let a good thing die. 'Cause love, you know, I'd never lie to you. Oh, see, right. Oh, see what you have done. Oh, see, right. Oh, see what you have done. Girl, you made me love you. Now, your loving man is gone. What I'd say, but I'm going away, babe, and it won't be back till dawn. Yeah, going away, baby, and I won't be back till fall. And when I find me a good girl, I won't be back at all. Know what I'm saying? Oh, see, right up. Oh, see what you have done. Oh, see, right up. Oh, see what you have done. Girl, you made me love you. What I say. Oh, see, right. Oh, see what you have done. Oh, see, right. Oh, see what you have done. You made me love you. Now, your love man is gone. What I say. Yeah, you made me love you. Now, your love man is gone. And what I say.
just an alley creeper lying on his feet. Your pride is screaming with no time for doubt, with the pain and anger, can't see a way out. It ain't much I'm asking, I heard him say, gotta find me a future, move out of my way. Come on! I want it all. Like you want it, Duncan? I want it all. I want it all. And I want it now. I want it all. I want it all. I want it all. And I want it now. Listen, all you people, come get around. Got me a pancreas, gonna shake it to the ground. Just give me what I know is mine. Oh, people, do you hear me? Just give me a sign. Ain't much I'm asking, I heard him say, gotta cut me a future, move out of my way. Come on! I want it all. I want it all. I want it all. And I want it now. I want it all. Hey, hey. I want it all. I want it all. And I want it now. I want it. I want it. I've got satisfied. One man, one soul. One mission, one heart, one soul. Just one solution, one flash of light. Yeah, one God, one vision, one flesh, one walk, one true religion, one voice, one hope, one real decision. Whoa, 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 give me one vision. No wrong, no right. I'm gonna tell you there's no black and no white. No blood, no stain. All we need is one world, one vision. One flesh, one bone, one true religion. One voice, one hope, one real decision. Whoa, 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 whoa. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world I'll turn it inside out. Yeah, I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. Superstar leading to the sky like a tiger,
don't stop me, have a good time, good time. Don't stop me, don't stop me. You just killed a man, put a gun against his head, pull my trigger, now he's dead. Archer, life has just begun, but now I'm gonna throw it all away. Voor deze hebben we alle handjes nodig. Hoor, kom op in de lucht allemaal! Hey, hey. I've paid my dues, time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of snake kicked in my face, but I've gone through to go on and on and on and on. We are the
Ik wil toch een klein verhaaltje over dit vertellen. Want jongens, jullie kennen Queen allemaal. En toen ik de koortjes maakte, toen ging ik dat uitzoeken. En toen dacht ik van, hoe lossen we het op met 3 zangeressen? Want je hebt 7 partijen. 7. Ik snap niet hoe ze dat doen. Dus we hebben geprobeerd om het zo goed mogelijk neer te zetten. En ik hoop dat jullie hebben genoten van ons Queen-versie. Bohemian Rhapsody! Kom mee, Adje. Gaan we weer. We gaan nog even een stukje rocken, denk ik, hè? Ja, we gaan het even stevig doen nu, Dokkum. Kom op! Zijn hier ook rockers in de zaal? Take me
Volgende keer komen jullie er even bij, oké? De volgende ronde. Dan gaan we met z'n allen zo in een lijn. Ik kijk dus naar die kerkklok hier, hè? Oh, 5:45. Nee! Ja! Vonden jullie ook dat het zo snel ging deze middag? Of wie weet zijn jullie blij dat wij straks vertrekken? Snap ik. Eerlijk zijn hoor. Snap ik. Dat snap ik ook prima. Het is allemaal hysterische gedoe allemaal. Maar, vonden jullie het leuk? Wij vonden het heel leuk. Ik zeg, vonden jullie het leuk? Ja, hier hoor ik het wel. Ik wil het daar nog horen. Wikken we oortjes uit. Vonden jullie het leuk? Maar zijn we elkaar? Nee dan, toch? Nee. Tuurlijk niet. There's an old friend sitting next to me. Make love to stunning angel. Komt-ie! Ja, la, di, di, da. Ja, la, di, di, da. Ja, da. Sing us a song, you're the piano man. Sing us a song tonight. We're all in the mood for memory. And you got a feeling alright. Yeah, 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 da, di, da. Da, da, di, di, da, yeah, da. Sing us a song, you're the piano man. Sing us a song tonight. We're all in the mood for memory. And you got this feeling alright. Yeah, yeah, da, di, da. It's a pretty good guy for a singer. She know that they've come to sing about life for a while. And the piano sounds like a carnival, and the microphone smells like a bed. And we're sitting in the bar for bread in my jar. Say, man, what do you do in here? We go deep. Sing us a song tonight. We're all in the mood for memory, and you got us feeling alright. Sing us a song, you're the piano man. Sing us a song tonight. We're all in the mood for memory, and you got us feeling Meisken, de Polonaise. Ik kom nooit meer bij de dokter, want ik viel me fit. Ik heb nooit meer last van schurft en ik net van spit. Ik ben nooit meer handicapt, ik heb nou een goed recept. Dat huilt zijn kroet in zit. Ik ga enkel nog eens last van soms wat pienenkap. Maar daar neem ik dan maar gauw een slok elixir op. Alles wordt verdrukt, dat me zelfs flasken. Ja, mijn bevrijdingsrood. Oh ja, de berenburg is mijn chirurg, mijn shaman, mijn huilsoldaat. Ja, de berenburg
dokter had geen krupsjes en geen heuvelmoed. Nooit meer onder het mes, nooit meer last van stress. Kom alleen de tender bloed. Ik drink samen uit de fles, want het zoekt meer aan. Een glas is als een glas en ik ga geen afwas gewoon. Ik stap je neer, dat begrijp niet meer. In het leven, no at all. Oh ja, de wereld is mijn schieren, mijn shaman, mijn heilsoldaat. Ja, de wereld zit in minder, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat. Op in voet had een meisje toch nog niet lang steen. Dus wat maakt het nog? Ik neem een nacht maar één. Ik neem hier van die, doe neem steen van die. En de nacht is lang in het een. Zo zoek ik al mijn centen en chef nooit een jacht. Ik zit gauw in de kroeg en daarom ga ik nog te kleefje maar. Iedere keer en ik ga geen binnen meer. Ze is nog zelfs, dat is mooi betaald. Oh ja, de wereld is mijn schieren, mijn shaman, mijn heilsoldaat. Ja, de wereld zit in minder, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat. Ja, ja, de wereld is mijn schieren, mijn shaman, mijn heilsoldaat. Ja, de wereld zit in minder, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat. Mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat. Oké, dankjewel. Mag ik nog een heel groot applaus voor Pieter? Ja, dat was het leuk. Ja, hartstikke leuk. Hoi Adje. Costa del Sol, daar sloeg mijn hartje op hol. Zij sprak me van amore, ik was totaal verloren. Zij speelde op mijn gitaar, het speelde zacht door mijn haar. Nooit zal ik haar vergeten, haar in de Costa del Sol. Het was zo fijn. Hij was maar een clown in een wit en blauw. Hij was maar een clown, maar nu is hij dood. Hij lachte en sprong in het felgele licht, maar onder die laag zat
wat een droevige zee. De herinnering blijft aan die klammerslag. Hij heeft alles gegeven tot de laatste dag. Niemand kende het pijn van zijn stille verdriet. Want er was op het einde iemand die hem verliet. De Amersfoort valt over straten en plein. Goud zakt in de stad. De mensen die nu in hun huizen verdwijnen, ze hebben de dag weer gehad. De neonreclame die knippen langs de ramen, de pop ligt zachtjes op straat. Stoort tot de televisie uit de muur die nog wijd open staat. Daar in dat kleine café aan de haven, daar zijn de mensen blij en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven, daar telt je geld op wie je bent, niet meer mee. Daar in dat kleine café aan de haven, daar zijn de mensen blij en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven, daar telt je geld op wie je bent, niet meer mee. Als de lente komt, dan stuur ik jou terug naar Amsterdam. Als de lente komt, stuur ik voor jou terug naar Amsterdam. Als ik weet het komt, dan schenk ik jou terug naar Amsterdam. Duizend gele, duizend bloemen, ik voor jou het allermooiste wat de oog niet zeggen kan. Zeg het terug uit Amsterdam, zeg het terug uit Amsterdam. Achter van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, nog een keertje. En van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts. Want dat geeft allemaal niks, want wie of van elkaar. Holladië, holladio. Maar dat geeft allemaal niks, want wie houdt van elkaar. Holladië, holladië. En Adam sloeg Eva met een suikerbieder voor de kop. Holladië, holladio. En Adam sloeg Eva met een suikerbieder voor de kop. Holladië, holladio. Aan de Amsterdamse grachten heb ik mijn hart voor altijd verpand. Amsterdam voor mijn gedachten als de mooiste stad van het land. Al die Amsterdamse mensen, al die liedjes, samen laten het plein van dansen. Dan in Amsterdam te zijn. En onder de groene hemel en in de blauwe zon speelt de blik een harmonie op in de grote reggaeton. Dat ik door de heuvels en over het grote bos, de lange stoete bergen en van de stukjes in het bos. En we praten en we zingen en we lachen allemaal, want daar achter de hoge bergen ligt het land van Mazenpaal. Oh, wat ben je mooi. Oh, wat ben
spelletjes die mijn opa met me deed. Restaurantjes spelen en mijn opa was de kok. Kokken waren stoilen en mijn opa was de bok. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. In hele Europa is er niemand zoals hij. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. En niemand zo aardig als hij. In hele Europa, Europa. En niemand zo aardig als hij. In hele Europa, Europa. En niemand zo aardig als hij. Niemand zo aardig als hij. Niemand zo aardig als hij. Alsjeblieft! Jongens. Dames en heren, voor de officiële afsluiting van de Admiraliteitsdagen 2019, de 9e editie, geef ik graag het woord aan onze burgemeester, Hajo Apotheker. Meisken, je bent geen woorden voor, maar toch een paar woordjes. Wat een mooie afsluiting van deze vierdaagse. Wat een fantastisch podium. Ben je wel eens in Amsterdam geweest bij het Prinsengrachtconcert? Dat hoeft niet meer. Dat hoeft niet meer. We gaan hier al hierheen. Dit is het top-evenement van de noordelijkste stad. En daarom ben ik hartstikke grutsk om dit zitten te kennen. Dank u wel, dank u wel. Dokkum, meidien hier, om het Songfestival te krijgen, dan hier we woon. Dan weer Rotterdam niet bij. En daarom een grote woord van dank aan de organisatie, aan de vrijwilligers, aan alle mensen die sponsoreel betalen hebben. Maar ook aan u, de mensen die ervan genieten hebben. Ik vind het zo mooi dat we dat al hier doen kunnen. En daarom Dokkum vooruit. Regio Noord-Friesland vooruit. En daarom aan het einde persoonlijk denk je. Dan komt hier in de meest mooi werkje aan een nieuwe gemeente. En dan zitten ze Dokkum op een kaart. Ja, dat is heel wel. Maar na een paar maanden dan denkt Dokkum in de holle. Want daar zit er vol van. En nou zit ik als dank Dokkum in het hart. Het wordt dus aan de organisatie die wij zeer danken, Jan-Michiel van der Gang. Burgemeester, dank u wel. Voordat ik uw afsluiting ga, wil ik eerst even uw solisten van het midje bedanken. Daniel Metz en Pieter Wilkes. En dan hebben we nog een uitdaging. Want de Atje Singeland Orchestra, zoals ze nou officieel hieten, gaan een oorbinding krijgen van uw Wembley. En ik let het aan Jim. Wordt het Wembley of wordt het Dokkum? Daar komt hier. Ik jij hem graag. Nog één keer. Dokkum, Dokkum. Jongens, dit is klaar. Tot volgende keer. Dokkum. Hartstikke bedankt. Beste mensen, we binden haast, Giel. Het zit er haast op. Maar nog even, we kunnen haast nog even verder op de markt. En ik wil van nou het officiële Dokkumer knuffeluurtje instellen. Al die mensen, inclusief die technici hier achter de bühne en al die vrijwilligers met die blauwe polootjes aan, die gouden lettertjes, mogen vanaf nu een knuffeltje krijgen van jullie allemaal. Bij een knuffeltje blijft het. Ik wil een warm applaus voor al onze vrijwilligers die dit feest met jullie samen mogelijk maken. Dank jullie wel, alle blauwe polootjes. Maak je maar klaar, jongens. 1 uurtje, hè, dan is het klaar. Ons bedrijfsleven, meer dan 200 sponsoren in Noordoost-Friesland, maken dit feest mogelijk. Zij zetten zich in met geld, maar zetten zich in voor heel veel middelen. Dit podium, de Chinees, alle bouwwerken, die stalen constructie. Volgend jaar overkapping over die hele stad. Hartelijk weten van. 200 even bedrijfsleven uit Noordoost-Friesland. Heel hartelijk dank. Met dit applaus. En dan wil ik het nog even over jullie hebben. Want vanaf nu
Al deze 100.000 mensen die dit weekend in Dokkum geweest zijn, inclusief jullie, officieel ambassadeur van deze stad. Een fantastisch publiek die het netjes houdt. We hebben echt een top-evenement gehad met zo weinig gekke dingen. Dokkum, waanzinnige stad met het beste publiek van aarde. Dank jullie wel, tot volgend jaar. Ja, en voordat we naar huis gaan, want we doen natuurlijk nog iets, wil ik graag iedereen van de band even naar voren hebben, zodat iedereen even weet waar jullie mee te maken hebben. Jullie hadden al gezien Pieter Wilkens en Daniel Metz, maar de hele band, willen jullie even naar voren komen? We gaan even een leuk fotootje doen. Ja, Adje zegt het ook al. Kom maar even bij, Adje jongens. erbij. Adje erbij. Even met die kant uit. Met het publiek, hè? Ja, oké, mensen, die kant op. Jullie krijgen 1 opdracht. En die is heel simpel, dat als ik zeg handen omhoog, doet iedereen de handen omhoog. Ja, Dave Panadero heeft het zich gisteren geleerd. Okay. Handjes, dan komt het goed. Dan komt het goed. Oké. Staat iedereen hier even met de hoofd? Ja, doe het hier. Even wachten. Ja. 3, 2, 1. Handen omhoog! Dank u, dank ja, u. Ja, staat hier er mooi op? Ja, morgen Wauw. kun je jezelf taggen. Ja, want dit uitzicht, mensen. Weet niet of dat lukt. We gaan nog een mooie afsluiter doen, hè? Ja. Vroeg graag gisteravond, wacht op mij. Misschien ben ik vanavond vroeger vrij. Hij knikt er wel van ja, maar hij kent mij. Nu sta ik voor je. Ik ben weer blijven hangen op de zeil. Zo'n middag, je weet het, heb ik nooit genoeg. Hoe was het? Dat was alles wat hij vroeg. Wat hij vroeg. Want hij gelooft in mij. Hij ziet toekomst in ons wachten tot de tijd dat ieder mij herkent en je trots kan zijn op je eigen meid. In Dokkum zullen ze zeggen, die Adje, die is bekend. Zo lang bedromen van geluk dat ergens op ons wacht, dan vergeet je snel weer deze nacht. Hij vertrouwt op mij, dat is mijn kracht, oh mijn kracht. Want hij gelooft in mij, hij ziet toekomst in ons allebei.
Jongens, het is bijna afgelopen en ik wil dat helemaal niet. Nee, maar ja, de mensen moeten ook weer eens naar huis. Nee, Ze krijgen nee, honger joh. misschien. Ik wel. Ja, ik enorm. Ja. Nou, volgens mij gaan we afsluiten met een heel mooi lied. Ja, absoluut. With a little help from my friends. En laat het een hele mooie boodschap zijn. Zijn onze friends er ook? Pieter? Zeker, Pieter is Daniel. Daniel. Neem je tijd op, Pieter. Ja, Pieter houdt het spannend. Mooi baslijntje, hè? What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. And I try not to sing out of key. How do I feel when my love is away? To be alone. Oh no. How do I feel at the end of the day? And are you sad because you're on your own? I will try not to sing it out. I will try with the love of my friends. I need someone to love. All I need is Would you believe in a love at first sight? I'm certain it happens all the time. And what do you see when you turn on the lights? I can tell you, but it sure feels like mine now. Do you need anybody?
vind ik ook nog. Is er één roentje wel, meisje? Ja, nog één roentje. Dat is het allerlaatste. Omdat het zo ontzettend leuk is. En dan wil ik eigenlijk nog even de man van het Lachdoet en de visuals bedanken, maat. Dankjewel! Dank u wel! En wat een feest hier als het allerlaatste moment van deze admiraliteitsdagen. Het is de laatste dag. We zijn hier begonnen met een grote challenge met 600 band die meedoen. En nou ja, zo'n groot spektakel hier in de zinnen als einde. Nou, dat kan haast net mooier. Ik zal eens even jaren bij de organisatie wat hij dat ik vind, Jan-Michiel van der Gang. Nou, wat een spektakel als laatste. Ja, dit is een traditie worden, hè? Met de prachtige gelegenheidsorkest wat we vreedzelijk staan en op Snijzek. Prachtige band die net altijd met mijn koor spelen, maar echt dit speciaal voor de admiraliteitsdagen maatje. Ja, fantastisch ding. Ja. Nou ja, het is prachtig mooi dat werk in de zinnen eindigen kunnen, hè? Je hebt blijkbaar bij de mix, hè? Kijk, het is slimmen. Een beetje lastig ze soms, maar als de beloning aan het eind is met deze zinnen en iedereen is geweldig. Je had natuurlijk wel eens vaker Rijnhan, maar weer deze keer wel heel bot de aanstaande dagen, hè? Ja, we weer even op een proef gesteld. Ja, Vreed wie het even minder, maar uiteindelijk op beide jonnen, op Vreed en op Steun, wie het eind van de jonnen wie het prachtig. Dan ging je hem zijn van tevoren van nou, misschien hebben we wel 100.000 mensen verwacht. Het hing het wat van het waar al. Verleden jaar winnen er ongeveer 84.000. Wat denkst u volle binnen West? Wat ik zie, we gaan natuurlijk heel goed hebben de muntenverkoop hebben we in het zicht. Dus dan zullen wij misschien krijgen net een onrijtje. En dat komt dan met name een beetje door de Vreed. Dat de mensen van verder toch even afwachten hoe het met waar is. En de Vreed die gewoon duidelijk minder. Dus helaas misschien wat minder mensen van verder wat minder. Maar de zegt dat op het eind van de jaar ontzettend druk weer alle dagen. En laten we net de Oedijse activiteiten vergeten. Die nou nog steeds op een helling bezig binnen, met bolwerken en op de markt. Dus wij schatten in, dus soort een opening, dat we het zien ons zitten. Dat misschien krijgt het hier in het heljen, maar zij het zult wezen. We winnen van tevoren wat mensen die zijn van ja, als de Samprut mensen komen, dan maar we eens dat zwarge meidje over de veiligheid misschien. De burgemeester gaat er vanzelf zo, maar ging je nou extra maatregelen nam daarvoor? Nou, we gaan van het begin hoor zijn, we moeten kleer van wezen. En dat houdt net in dat we het hoeven te heljen, want uiteindelijk gaat het om een heel mooi feest. En net dat het die tellers zijn enorm belangrijk is, maar want laten we net vergeten dat er over de hele wereld de cijfers komen eraan zijn nu via Jim, via de omroep en via zijn eigen website. Zo ontzettend veel mensen meisjeren, live televisie en via de streams, dat die hele document met Friesland promotie echt op een oren manier ook gebeurt. Maar veilig is absoluut heel erg belangrijk.
wij binnen Kleervaart. Er zijn geen bijzondere incidenten geweest het weekend. Dat is heel bijzonder op dit soort aantallen. Dus het lijkt dat we dat toch goed in de macht hebben. Wat voor extra dingen hier je nou dienen? Nou, een aantal zichtbare dingen. Hè. Dus de markt weer natuurlijk, maar de artiesten die we daar heen, ik wil de verwachting wat meer jeugd komen zo. Nou, dat blijkt er dus ook wel en dat gaat prima. Dus we hebben daar zichtbaar en onzichtbaar hebben we daar een aantal goede voorbereidingen getroffen. En zou je goed veranderen? Ja, natuurlijk gebeuren een paar dingen, maar als je met zoveel mensen, dat krijg ik niet bij het afsluiten. Er zijn zoveel vrijwilligers die aan het evenement meewerken. In elke familie of straat of gezin in wat is Friesland is haast wel iemand die meedoet aan het evenement. Dus dat is toch een bijzondere extra sociale controle. Dat verpest net zo gauw het feestje van die neefje of nichtje of boorjonkje. Dus dat scheelt een heel stuk. En dat maken we ze horen dat het gewoon het mooiste familiefeest van Nederland wordt. Hoe je nou zelf waarom op deze editie? Wat wie van die hoogtepunt? Ja, de challenge vond ik heel mooi. Dat is een club die dit naai oppakt had. En die in een hele korte tijd gewoon een heel mooi sportief evenement toegevoegd had. Ja, daar ben je Thomas en mij begonnen. En zij zonder deelnemers direct? Ja, ik vond die spreiding mooi uit die dwarpen. Want dat willen we steeds meer bezieken om Noord-Friesland nog meer erbij te beloeken. De dwarpen, wat er zit, dat is heel mooi voor het slagen. En het had potentie om nog verder uit te groeien. Ja, dus ik doe je hem volgend jaar weer. Ja, ze zijn alweer. Een hele lijst met verbeterpunten hij is alweer klaar. Dus het is heel mooi om te zien dat het een zelflerende organisatie is die het beter wil. Al die onderdelen, iedereen wil gewoon een zien halen. En dat door jongens van de Challenge Jack, die gaan nou best een paar denken, nou dat is een beetje oors. En dat is mooi, die kwaliteit. Om Noord-Friesland gewoon in Nederland deel te zetten op een hele beste manier, die slag het enorm. Ja, Takomir, zei het al, dit zie de editie. Wat voor bijzondere dingen hebben we in petto? Is daar een beetje wat over verklappen? Nou, wel een peer. Hè. De hoofdact die zit al een beetje met Quadleert vast. Die liet ik net wetten natuurlijk. Maar er zijn wel wat ideeën. Maar hij is commissaris van de Koning van de Morgen, ik wil even over praten. Het zit nog net vast, maar in elk werkgroepje zijn alweer wat ideeën van nou. Dat doen we nog. Maar we zeggen net, alleen naar die zien, want dit maakt een generatie mee eigenlijk. En dat zal een hele uitdaging worden om op dit niveau, met dit soort kwaliteit om het vol te horen. Maar wij hadden er een heel soort vertrouwen in dat het net wat zien blijft. Dus je willen naar dat zie je nog verder hebben, maar dan komen we maar even zien wat voor bijzondere dingen er komen. Ja, we hebben de handen in op, de vingers, maar we gaan verder. Nou, succes alvast voor de volgende editie en geniet nog even van de afterparty dadelijk. Ja, we binnen er nog net. Het is, we gaan nog even, Lietse Hille en Daniel Mets gaan nog even naar de markt. Dus, maar alle vrijwilligers, daar hebben we nog even op een markt een mooi feest. Dus dit wordt nog even leuk. Zo het willen nog doen en aanstaan maar lekker waarom zien, maar de voort nog heeg denk ik hè? Mooi. Het is een mooi stadje, maar we hebben netjes meidje. We hadden er heel wat met in. De buren van de Admiraliteitsdagen, maar ik even bedanken, die hebben dus 3 weken op visite gehoord. Dus we moeten zwaaien dat de hele stad morgen en deze week weer netjes is, zodat we een mooie jest in kennen. Nou, dan ben we haast aan het eind van deze Admiraliteitsdagen en ik haast aan het eind van deze uitsturing. Ik zeg nog even waarom bij Esther. Esther, toen ben je al 3 dagen, want we hebben van RTV NOF 3 dagen je live uitstuurd. Wat voest je ervan? Nou, ik vond het een heel geslaagd weekend. Ik bedoel, op muzikaal gebied, we hadden Koen, we hebben Wolter Kroes, Jan Dulles is er west. Maar op een markt hebben we ook al je bands, Davina Michel is er west. En daarnaast ben ik nog je activiteiten georganiseerd. Dus ik denk dat iedereen zich heel erg vermaken had. En ik ook. Ja, nou, dit hier voor het eerst mij als vrijwilliger bij RTV NOF. Ik direct maar presenteren. Hoe wil je dat verdien? Ja, natuurlijk een beetje spannend, maar samen met jou en met Vrij natuurlijk. Ik denk dat we heel wat leuks deel gaan zetten. En het is al hartstikke goed gegaan, dus een hele ervaring. En, ja, leuk. Er zijn een heel soort vrijwilligers van u zeker belutsen, hè? Ja, ik ga het ongeveer meer dan 30 man, dus bedankt ik namens u natuurlijk, alle mensen van RTV, NOF. En natuurlijk van de organisatie. Er vallen binnen meer dan 400 mensen die achter de schermen het gaan werken om het al hier zat te meiden. Dus echt super. Dat, zonder hun kunnen we net. Maar natuurlijk ook zonder Jim-kijkers kunnen we ook net via de televisie, maar ook via de livestream, via de website en via Omroep Friesland. Bedankt. Want zonder Jim had het eigenlijk net hele volle neut om dit al te filmen.
Zo is dat. Nou, Tiegentank voor het zien alle jaren. Wij sluiten hier al in Dokkum. Wij gaan denk ik echt nog even naar de afterparty. Tak om hier, het 10-jarig jubileum ben wij er ik weer bij. Dan hoop je wij dat ik wegjoggen. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Damwalt en Dokkum en Kabel Noord.